Jon, kun je nu eens vast wel vertellen wat flyal is? Ja, dat is, we hebben nu op dit moment maar straaien mee bezig binnen. Dat is dus het slaan op het kraan om de koren, het kaf van het koren te scheiden. En daar is dus een heel feest van. Daar is een heel feest om ingebouwd bij een peerstokje. Ja. Ja, goed zo. Zo, goed klauwen. Zo. Zo maar. Hè? Ja. Zo maar, doe maar. Wat ben je aan het doen? Dan ben je hier in het baggerlien. Dit is een mengbak, daar gooien we de clean in en dat mengen we met water. En dan maken we daar een soort turfbeer van hier. Hè? Ja, zo'n beer, dat laat je erachter. Dat wordt het letter. Dus letter dan maken we de helft de turf uit. Ja. Oh, dit is mooi. Wat heb je een prachtige machine. Ja, dankjewel. Wat is het precies? Ja, het is een horizontale raamzaag uit 1935. En wat doe je al met dat flesje? Nou, in deze boom er zit heel veel hars in. En hars dat kleeft aan de zaag. En als ik dat nou nat maak met water, dan om deze boom toch te zagen, dan kleeft dat niet en dan wordt het niet warm. En dan, anders dan gaat die open. En nou blijft hij mooi strak. En wat vind je van deze editie van het Flyal feest? Ja. Ik vind een vooruitgang wat het nieuwe trein betreft. Ja, dat moet ik eerlijk zeggen. Dit is ideaal zo. Hier kun je pas iets laten zien wat je graag wilt laten zien. Hij is hartstikke leer. Ja, ik moet er naartoe. Ben je dit de mode van vroeger? Nou, dit is speciaal voor als je de strieënpakken eruit tellen. Dan heb je die stikkeltjes net zijn in de nekken zitten. Om de nekken te laten beschermen. Maar ik moet deze nou even pakken, ja? En ik gebruik even een orentechniek als dat past. Want dat komt net helemaal goed. Meestal komt deze kant uit van de kunstdomstrooien met de hand op het veld waar eerst het Seinemeer weer. Een veld van 15 bij 30 meter. Ben je in de jury van het Fries kampioenschap kunstdomstrooien met de hoorn? Wij zijn de jury inderdaad, ja. Dat ben we. Maar net volgens mij, je bent nog jong kerels. Ik had net het idee dat je jarenlange ondervinding hebt met het kunstdomstrooien met de hoorn. Wij zijn in de opleiding geweest bij Klaas de Rint. Die man, ja, die weet alles. En wij kunde kregen, theorie, praktijk. Maar we proberen het, ik ben naar de volgende generatie hopelijk goed te dragen. Klopt het dat jou dadelijk zich mooi toch? Ja, ik heb hier nou even op, jong. Ja. En, maar ik moet nog even zien hoe dat even moet. Ja, ik weet wel hoe het moet. Ik heb het op een landbouwschool nog geleerd. Ja, dus dat wel. Dus jou doet gewoon mooi met prijzen? Ja, dat weet ik niet, dat weet ik niet. Hey jury, ik heb er geen verstand van, maar dit zeggen er volgens mij goed uit. Dit is monsterachtig. Dit is, hier wil je even stil van. Het is prachtig. Maar iedereen trouwens, hè.
Iedereen fantastisch hoe iedereen het doet. Iedereen doet zijn best. Maar dit weer wel even een school, hoe zei ze dat? Mooi voorbeeld. Sorry jury, maar de jury is nog even in beraad, dus ik wil daar nog geen beelden van, want het wordt een beetje spannend, heb ik al gezien. Ik heb van de jury doorgekregen dat de heer Jan Dijkgraaf de nummer 1 is. Meneer Dijkgraaf, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. En hopelijk tot volgend jaar. Mooi. Die past precies. Lokwenske. Dankjewel. Is dit, hè? Dankjewel. Ik had het gezien. Ja. Ja, mijn vader zei altijd, je moet hoog van je afgooien, pak je meer meters. Ja, ik probeer. Je hebt toch wel iets onthouden van de oude man. Juist, ja. Dankjewel. Ja, had ik ook. Ja. Ik hier toch dat je een prijs kan winnen zoen. Ja, nou, ik heb wel een beker op een planken staan van deze, maar niet altijd. Joert ziet het er net in. Nee, je hoort niet. Nee, je hoort niet. Nee. Dan meer oefening.